Goedemiddag en welkom bij Joert. Bij het treinongeluk in Starum in juli binnen een soort flatensmakken. Dat concludeert de Onderzoeksraad voor de Veiligheid in een Joert publiceerd rapport. Bij het ongeluk riet een onderhoudstrein trok een stiertblok en veroorzaakte flinke skeer. Het komt nevens de rie omdat de machinist het traject net goed koer, al laat waard in de cabine en het automatische remsysteem van de trein net goed werken. Vierders misten de bordjes bij het spoor en zitten er fouten in tekeningen. ProRail hier als opdrachtjouwer veilig iets eerst kan stellen matten onder verschillende oornemers van het onderhoudswerk. Er hebben in Nederland in 10 jaar tijd 18 vergelijkbare ongelukken geweest. De rie sluit net uit dat het werk gebeurt en pleit het voor strengere regels. De politie haalt 12 vertochten aangehouden in verband met de deer van de 48-jarige Hanny Haanstra van Drachten. De vertochten komen ook uit Drachten en binnen 16 en 19 jaar. Haanstra verstoor verliezen week Mandy. De sneus daarvoor rekken hij verwonnen bij een vjochtpartij op de Robijnenkamp in Drachten. Nou wie het waardig onderziek binnen de vertochten aanhouden en ze binnen Joet Jet. Alroende Tonsdi is een stille tocht houden voor Hanny Haanstra. Goed 200 mensen die in het daarom mooi. Minister Donner wil de fusie van de gemeentes Castellon, Sleert en Lemsterland maar een jaar opschouwen na 1 januari 2014. De drie gemeenten zelfs willen al op 1 januari 2013 verder als de nieuwe gemeente, de Friese Meren. Nevens de minister is het belangrijk dat de opsplitsing van Boarsterhim op hetzelfde moment is als de fusie van de Friese Meren. Op dat wil Donner dat de dwarpen Harskedieken en Nijbregen nog een kans krijgen om officieel haar standpunt te jan. De gemeenten binnen net wies maar het plan van de minister. Iedereen is erop ingesteld, politieke partijen praten allemaal elkaar. We hebben gezamenlijke begrutting, ben we mee bezig voor 2013 in het kader echt van de bezuinigingen. Dat kun je net samen allemaal even stopzetten. Het dwarsbelang Harskedieken en Nijbregen lieten weten dat ze blied binnen maar het uitstel van de minister. In jedere veearts uit Wommels is 240 uur een werkstraf voor fraude met bloedmeusters. De arts zou bloedbuisjes van kei met blauwtongen verwisselen met buisjes van zoenekei. De man wie doet veearts bij een praktijk in Wommels. Hij zei dat er onder druk van een exportbureau in Dronriet fraudeerd had. Het bedrijf dreig als klant van de praktijk op te stappen als de man het mooi werken. De autocross van Haarlem giet sneun wennen trog. Het minnewaar is de spulbrekker. Jedde zou de cross op 20 augustus houden worden, maar door wie het ek min waren, moest het evenement scrost worden. Er komt het hier geen nieuwe datum. De organisatie van Haarlem rucht het hem nou op de autocross van Takkemier. Op de vleerbasis in Ljouwert is het topdrokte. Er wordt hut werken om alles klaar te krijgen voor de iependagen, vreed en sneeuwen. De Wuddemouwkoor has 200.000 bezoekers verwachten. Joert is alvast oefenen voor de demonstratie. Maar ook de crème, tinten en de loodsinstallaties worden opzet. Om ter bot bezuinigen wordt bij de feestje is er ook minder geld beschikbaar voor de iependagen. Om een paar voorbeelden te geven. We gebruiken nu veel meer vaste infrastructuur dan in het verleden van onszelf. Als we kijken naar de voertuigen die we hebben we bijna alles van Defensie binnengehaald. Nevens de organisaties binnen de shows Likos oors en vernemen de beziekers neert van de geldkrapte. Haast 100 vluchtelingen uit Afrika komen deze maanden in Friesland te wonen. Het gaat om mensen uit kampen in Kenia die op speciale uitnodiging naar ons land komen en voortdurend een verblijfsvergunning krijgen. Vaak binnen het vluchtelingen in tegen slimme omstandigheden. De vrouwen die hier komen, binnen jonge vrouwen van 18 jaar, al dan net mijn lidsbaan, die binnen alleenig. Daar is geen man om voor ze te zorgen. Dat is een risico in die kampen. Die famkes die mogen die nog lastig vallen of nog erger. En dan zorgen we nog even naar de waarsverwachting. Jong buien in het watergebied vallen echt vannacht nog buien. Op orenplakken is het droeg en binnen de opklarings. De wien is nog heel iets hut en het is een graad of 12. En morgen een soort bewolking maar een aantal buien. De meeste buien komen voor in het kustgebied. En er staat een krachtige onthudde wind die het letter op het dag aanneemt. En het is morgen maximaal 17 graden. En dit weer het in het kwad. Dadelijks heer en meesken. En je hoort weer om 6 uur. Nog een mooie dag verder.